De meeste inwoners van Zuidwest-Friesland redden zich prima. Inwoners die hulp nodig hebben, regelen dat vaak zelf, of doen dit met hulp van familie, vrienden, bekenden of vrijwilligers. Sommige inwoners kunnen niet alles zelf doen of regelen. De gemeente helpt hen hierbij. Zo kunnen kinderen gezond en veilig opgroeien en volwassenen zo lang mogelijk zelfstandig blijven wonen en meedoen in de samenleving. De gemeenten organiseren de zorg en ondersteuning voor de inwoners zoveel mogelijk in de eigen omgeving. Daarom zijn er 4 gebiedsteams waar inwoners terecht kunnen. In de gebiedsteams werken breed opgeleide medewerkers met een specialisme op bijvoorbeeld het gebied van WMO, maatschappelijk werk, jeugd, schulddienstverlening of werk en inkomen. Zij werken samen met andere professionals uit de buurt, zoals huisartsen, wijkverpleegkundigen, jongerenwerkers en leerkrachten. Ook overleggen zij met vertegenwoordigers of contactpersonen van verenigingen, kerken, vrijwilligersorganisaties, dorpsbelangen en andere maatschappelijke instellingen. Deze samenwerking betekent betere zorg en ondersteuning voor inwoners. Samen vormen zij een sterk netwerk in uw omgeving. Waarvoor gaat u naar het gebiedsteam? Heeft u medische vragen of klachten over uw gezondheid? Dan gaat u gewoon naar uw huisarts en de apotheek blijft het adres voor uw medicijnen. Heeft u vragen over jeugd en opvoeden, werk en inkomen, zorg en ondersteuning? Dan kunt u terecht bij de gebiedsteams. Bent u niet meer zo mobiel? Heeft u hulp nodig in het huishouden? Bent u eenzaam? Heeft u geen werk meer of zoekt u een geschikte werkplek? Heeft u schulden of andere problemen met geld? Bent u mantelzorger en kunt u wel wat hulp gebruiken? Maakt u zich zorgen over problemen in uw gezin? Heeft u ondersteuning nodig bij opvoeden? Neem dan contact op met het gebiedsteam bij u in de buurt. Hoe werken de gebiedsteams? Medewerkers van het gebiedsteam ondersteunen u en helpen daar waar nodig is. We gaan met u in gesprek om te kijken welke ondersteuning u nodig heeft. Dat doen we bij u thuis, maar kan ook op kantoor. U heeft 1 vast aanspreekpunt voor u en uw gezin. Advies en hulp van het gebiedsteam is gratis. Wanneer het gebiedsteam een afspraak met u maakt, vragen wij altijd of er nog meer mensen zijn uit uw omgeving die met u mee willen denken over uw vraag of probleem. Als het gebiedsteam de oplossing niet in eigen huis heeft, dan brengen wij u in contact met personen of instanties die u verder kunnen ondersteunen. Als het nodig is, betrekken we er samen met u specialistische zorg bij. Hoe kunt u het gesprek voorbereiden? Voordat u met de medewerker van het gebiedsteam in gesprek gaat, kunt u alvast nadenken over uw vragen. Waar heeft u moeite mee? Wat heeft u nodig? U hoeft dit gesprek niet alleen te voeren. U kunt dus altijd iemand of meerdere personen uit uw omgeving vragen om met u mee te denken. Dit kan ook een vrijwilliger zijn van een van de cliënten- en adviesraden. Hoe zijn de gebiedsteams bereikbaar? Alle 4 gebiedsteams zijn bereikbaar via 1 telefoonnummer: 14 05 15. Optie 1 in het keuzemenu. Voor meer informatie bezoek www.zuidwestfriesland.nl. Zoek op gebiedsteam. Cliëntenraden en adviesraden. U kunt ook de hulp inschakelen van verschillende cliënten- en adviesraden. Zij zijn er voor alle inwoners. De SIG is er voor mensen met een beperking. De WWB is er voor mensen met een uitkering. Het WMO-platform Zuidwest-Friesland en de lokale raden zijn er voor mensen die zorg en ondersteuning krijgen vanuit de WMO. De gebiedsteams werken nauw samen met de lokale raden. Deze raden bestaan uit betrokken inwoners. Zij zijn de ogen en oren in de gebieden waar de gebiedsteams werken. Zij horen van inwoners wat goed gaat en wat beter kan. De raden adviseren het gemeentebestuur voortdurend over het verbeteren van de zorg en ondersteuning aan inwoners. Voor meer informatie www.wmoplatformswf.nl